Het begint inmiddels bijna traditie te worden, Pierre. De zomerplaat. Ja, we zijn er weer. Deze nieuwe single, Boem Boem Boem, loopt ook weer als een speer. Ja, en is het leuk dat je hier weer bij mag zijn, hoor. Boem Boem Boem. Uit wiens koker is hij gekomen? Emiel Hartkamp, Noordus Padidar. Goede aandacht gekregen en nu weer. Ja, en het album Beter dan Ooit er ook gelijk achteraan. Ja, het gaat geweldig goed, dus ik ben zeer blij weer. Is het misschien wel een blijvende samenwerking? Ja, wat mij betreft zeer zeker. En nu we het album helemaal klaar hebben, en die heet Beter dan Ooit. Ik vind het ook beter dan ooit. Echt een sound waar ik een tijd weer naar op zoek was. Die anderen maar niet konden geven. Maar waar Emiel een tovenaar in is samen met Noorus. En dan moet je ook, zolang het goed gaat, moet je ook bij elkaar blijven. Tot nu toe zie ik geen reden om ooit daar weg te gaan. Het is als een tweede huid. Weet je. Je krijgt het aangeleefd, het begint te denken, ja, dat is het. Ik hoef niet eens na te denken. Ik kreeg 12 nummers aangeboden en 12 nummers staan op het album. Is het ook zo dat jij beter dan ooit in je eigen vel zit? Ja, ik denk het wel. Je bent nog een tijdje ben je zoekende geweest. Meer omdat ik heel loyaal was aan mensen. En dan wil je alles proberen. Maar voordat je het weet, ben je weer een paar jaar verder. En dan kan je maar beter denken van ja, dan maar afscheid nemen en door de zure appel heen bijten. Het is niet mijn mentaliteit om afscheid te nemen. Maar soms moet je wel eens. En in dit geval ben ik blij dat ik het wel van andere mensen heb gedaan, ja. De zomer staat voor de deur. Hoe zien jouw zomerplannen er zo meteen uit? Ja, veel optreden. En vooral door deze single krijg je nog meer aandacht. Heel veel promoten. Veel optreden. En ja, de grote festivals pak je mee. En ja, dat is natuurlijk geweldig dat je dat weer door zo'n single te pakken krijgt. Dus zeer blij. 1 november ga ik weer mijn eigen concert doen met diverse artiesten. Jongen als Mike Pietersen erbij. Danny Braaf. De Showbusters. Hans Kap, de accordeonist. En ja, en nog, ik weet niet eens wie er allemaal nog bij zijn. Maar het is 1 november weer in Amsterdam. Dus het wordt weer leuk en gezellig zoals elk jaar. Waar kunnen ze kaarten verkrijgen? Kunnen ze via Facebook bij Pierre van Dam, anders via pierrevandam.info of .nl of .com. Dat soort dingen allemaal. En dan komen ze altijd wel aan kaarten.